Ik ben Fernand. Oké, gaat u me zeggen wat er gebeurt? Gaat u directeur? Ja, gaat u alles volgen. Pen en niet de secretaris. Lima Pro. Zo, dames en heren, de EBS-band is weer op straat. Laten we gaan luisteren wat er dit keer aan de hand is. Zo, wie zullen we spreken? We zoeken nog steeds naar iemand daar om te spreken. Maar de mannen staan verspreid. We staan aan de Saramakkastraat EBS, waar een stroom wordt opgewekt, onder andere. Er staan mensen daar. Er staan mensen hier. Daar. Oh, en de straat is afgezet. De politie zorgt voor de orde. Misschien is dit iemand. We hebben een bestuurslid te pakken. Wat is uw naam? Mirjam Liu, de penningmeester van de OAS. Mevrouw Liu, wat gebeurt er hier? Nou, zoals het bekend is, zijn wij in vergadering vanwege een aantal issues. Al heel lang zijn we, of proberen we, een gesprek te voeren met de directie. Heel veel fouten, geen reactie. Nu, kort, het gaat nu om de mensen, we zijn hier voor lotsverbetering. Waarnaar we zo lang vragen. In 2012 is er... In 2012 heeft de BR een advies uitgebracht dat de EBS een nieuwe loonstructuur behoeft. We zijn nu, anno 2024 is dat nog steeds niet geïmplementeerd. De leden zijn moe. De leden zijn moe om te wachten. En dus het gaat nu echt, wij worden overgeslagen, want kort geleden, vorige week, moesten we via memo vernemen dat er een nieuwe loonstructuur is getekend door de Raad van Ministers. En de bond is hierin niet gekend. Terwijl er zaken vooraf dienen in place te zijn. Bijvoorbeeld het sociaal protocol is nog geen eens getekend tussen de directie en de vakbond. De implementatie daar... moet de bond ook inkomen of wij zijn gesprekspartners. De CAO, we moesten een wensenpakket indienen. Wij hebben nog steeds geen zicht wanneer de CAO-onderhandelingen zullen plaatsvinden. En het heeft dan niets te maken met het ontslag van de heer Hellings, maar het zijn opeengehoopte
problemen waarmee wij te kampen hebben met de directie als vakbond. En vanochtend, de gemoederen waren heel erg verhit. En de leden hebben toen gemeend de ALV te verplaatsen naar de Saramakkastraat bij de centrale. En daarom zijn wij hier. Oké. En hoe lang gaat de vergadering op de Saramakkastraat duren? Wij vergaderen. Ik denk dat wij tot 3:15 of misschien zelfs eerder. Misschien dat we ons weer verplaatsen. Afhankelijk van de ALV, de leden. Maar het gaat eigenlijk erom dat leden hebben vernomen dat collega's terug naar de werkplek zijn gegaan. Omdat ze zijn gebeld geworden. Ze hebben vernomen dat andere stafposities zijn beloofd geworden. En hoe kan dat? Terwijl wij bezig zijn met het implementeren, of je wil bezig zijn met het implementeren van een nieuw loonstructuur. Je kan dat soort dingen niet doen en het is allemaal in de weekend vernomen en dan de leden, dat gaat niet. Dan gaan we verder kijken, laten we kijken hoe het afloopt, deze vergadering op de Saramakkastraat, die overigens is afgesloten. Zo. Hallo. Zo, de vergadering is gaande. En het is niet geconcentreerd op één plek. Een deel is in discussie bij de hoofdingang, andere bij het loket, andere langs de stoep, weer anderen op straat. En in de verte is er een andere groep in discussie, in vergadering. Aan de overkant nog meer leden, voetgangers, en aan het begin van de weg staat er ook een groep. De weg is gebarricadeerd, / afgezet, en de politie zorgt voor de orde. Laten we kijken of we nog meer informatie kunnen vinden. We gaan even spreken met de secretaris. Secretaris, mogen wij eerst uw naam weten? Mathura Rishi. Mathura Rishi. Ja. Zo, Mathura Rishi. Waarom zijn jullie gekomen vergaderen op straat? Duidelijk een signaal geven aan de regering. Het duurt te lang, we zijn al 4 weken bezig. 4 weken zijn we bezig met om een duidelijk signaal te geven, aandacht te vragen. Het gaat om heel wat dingen. Desavoueren van vakbondsrechten. Dat hadden we al aangekaart vanaf mei, vanaf begin mei. Hadden we dat al aangekaart bij de minister van Bibes. En ook onze CAO-onderhandelingen zit vast. Maart hebben we ingediend. En nog steeds hebben we nog geen datum gehad van onze CAO-onderhandeling. En de directie gaat verder, eigendunkelijk verder moet ik zeggen. Ze willen een nieuwe loonstructuur implementeren, zonder dat de bond erbij betrokken is. Okay. Zo, ik dacht dat er iets gaande was. Er gebeurt niets dus daar. Zijn dat ook EBS'ers die zich hebben aangemeld? Ja, allemaal zijn EBS'ers, ja. Ja, u had het over een... Als u hier staat, dan zien we ook wat er gebeurt daar. Ja, de onderhandelingen met de Embusa. Nog wat? U had het over onderhandelingen en
minister van Buitenlandse Zaken? Ja, ja, dus die saveuren van vakbondsrechten dat al een hele tijdje wij als vakbond niet worden meegeteld. We worden niet ontvangen door de directie. We hebben een aantal schrijven gericht en we hebben het, al de briefjes schrijven ook gestuurd naar de minister. Er is ja, nauwelijks goed communicatie met de directie. Maar het gaat nu vooral om de CAO-onderhandelingen en het implementeren van een nieuwe loonstructuur. Ik heb begrepen dat er ondertussen al een nieuwe loonstructuur is aangeboden. Er is een circulatie de deur gegaan dat er een nieuwe loonstructuur gaat komen vanaf 1 juli. Maar wij als bond, als gelijkwaardige partner, we zijn niet op de hoogte ervan. Wat afspraak was tussen de directie en de bond, dat eerst een sociaal protocol zou getekend worden. En na sociaal protocol zou er weer een terugkoppeling plaatsvinden met de directie en de bond. En dan zouden we kijken naar implementatie van nieuwe loonstructuur. Zonder dat de bond in heel het rijk is meegenomen, willen ze een nieuwe loonstructuur implementeren. En als gelijkwaardige partner zijn we niet op de hoogte ervan. We moeten de leden ook informeren over nieuwe loonstructuur, over transformatie. En we hebben geen informatie daarover. Maar die nieuwe loonstructuur, komt het overeen met wat jullie wensten? Dus we hebben geen inzage over nieuwe loonstructuur. Als bond hebben we geen informatie. Dus wacht even, er komt een nieuwe loonstructuur, maar jullie zijn nog niet op de hoogte gesteld van hoe het eruit gaat zien. Klopt, ja. Klopt. Het is 12 jaar terug was er al een nieuwe loonstructuur beloofd. En we hebben al lang gewacht en als bond, als nieuwe bond sinds oktober wordt steeds aandacht gevraagd. En toen in januari in een werkoverlegvergadering, zei de directie, het is nog in beginfase, er moet eerst een sociaal protocol getekend worden. En plotseling komt er een circulaire, dat vanaf 1 juli een nieuwe loonstructuur gaat komen. De salaris toch? Wat is de gemiddelde salaris en hoeveel moet het gemiddeld gaan worden van de gemiddelde EBS-werker? Nou, we hebben de gemiddelde salaris, zou ik zeggen, het begint bij laagste is, als ik goed heb, 7.000. Je hebt in verschillende schalen en de hoogste moet zijn 15.000. En dan heb je de staffuncties. Ja. En hoeveel moet iemand van 7.000 gaan? En naar hoeveel en die persoon van? We hebben een wensenpakket ingediend en we hebben gevraagd naar een percentage, een 83% percentage. En we hebben opgesomd waarom we dat vragen. En daarom willen we onderhandelen nu, een CAO-onderhandeling. We hebben nog geen datum. 50%, 10%? Nou, ik weet niet wat de onderhandeling zegt. Nee, maar ik bedoel, hoeveel wensen jullie opslag? We hebben een wensenpakket ingediend van 83%. Oh, en ik had deze vraag al eerder gesteld, maar tot hoe laat gaat deze vergadering duren? Nog wat hangt van de leden af. Ik weet niet. Is de voorzitter ook aanwezig trouwens? De voorzitter moet er zijn, ja. Hij was wel even druk bezig, want zijn case is een aparte case. En dit is weer een aparte case. Het gaat over lotsverbetering van de collega's. En de case van de voorzitter is een aparte case. Dus hij moet er zijn. Hij is wel bezig met zijn case. Laten we, als we hem tegenkomen, dan zullen we hem ook spreken. Nog bedankt. Goed, gaan we even verder. Aandacht besteden aan onze ideeën. Ja. Men moet komen, men moet onze zaken in orde maken. Dat hebben we nodig. We hebben niets anders nodig. We hebben niks, de man zit niet door. Dat doen we niet. Dat is al lang. En van hoeveel Atori toen de directie eigenlijk de bond had uitgenodigd en de machie aan bondsvoorzitter meneer Hellings, want vanaf hij is nog steeds jullie bondsvoorzitter voor jullie en de man weiger voet dat hij op een gegeven moment. Wat zijn van hoeveel Atori dat hij? Het is geen stijl. Ga je niet om met de bond? Hij is bondsvoorzitter. De ontslag is volgens mij op non-actief. Yeah. Hij maakt gebruik gewoon van de polis net hier. Hij doet alles. Mm-hmm. Wij gaan voor lotsverbetering. En de druppel nu is, hij was bij de president geweest.
De president legt hem gewoon netjes uit van hé, laten we de Kees Hellings eerst aanvechten of een en ander wat gebeurt met ons. Hellings ziet hem duidelijk en zei het gaat niet om mee. Ja toch? Plotsverbetering willen we hebben. Ze maken staffers hier zomaar als nonsens. Maar kijk, wij zijn hier. Ze betalen contracten zoveel dollars. Maar kijk, we zijn hier. En het is wat? Oneerlijk. Het is oneerlijk in ons. Ja toch? Dus dat is het. Als ze nu in staat zijn zoveel dollars uit te gooien, uit te geven aan contractors, waar zijn wij dan? Huh? Ze zeggen stroom garanderen. Stroom garanderen, je merkt niet wat er gebeurt. Stroom garanderen, ze kunnen het niet. Ze kunnen het niet. Kijk, al die mensen die dat werk kunnen, kijk ze allemaal hier. Ze moeten wat eraan doen. Wat is jullie boodschap naar de samenleving toe? Want we merken, want de stroom uitvalt, als ons duurt het wel. Je mag meer patiëntie goed, je mag meer patiëntie. Als je aan moet zitten. Alles is psychisch of fysiek, wij hebben de ondersteuning van de samenleving. Moet weten dat de EBS... En ze moeten op de hoogte gesteld worden. En ze moeten zien wat er gaande is in het land. Ja. Dus eigenlijk, dat ze zeggen dat ze stroom kunnen garanderen, is mooi weer spelen. Ja, in feite wel. Wie lost die problemen nu op? Zijn de contractors. Contractors van Leo. Contractors van Leo, en het wordt eigenlijk ook niet naar behoren gedaan. Maar uiteindelijk, wanneer het werk weer hervat wordt, dan gaan we weer met zoveel problemen gaan stuiten. Maar van waar komen die contractors? Om stroom te doen moet je toch van EBS komen? Zijn het ook EBS'ers? Het zijn contractors die eerder ook werkzaamheden hebben uitgevoerd voor de EBS. Dames, wat met EBS? Zijn het buitenlanders of? Nee, het zijn Surinaamse contractors, Surinaamse bedrijven. Zoals Beta. Het werk van hun verschilt met het werk van ons. Ja. Wij kunnen dat aan. Ja, de kwaliteit sowieso. Kwaliteit. Dus sowieso gaan we later stuiten met problemen. Of ja, het resultaat van hen. Hoe lang gaan jullie nog door? Zolang ons wensen niet vervuld zijn. Ja, het gaat meer om de wensenpakket. Looncorrectie. Vanaf 2012, eigenlijk 2010. Eigenlijk 2010. En ze hebben ons voor de gek gehouden en vandaar dat je dit ziet nu. Ja. Is te lang. Ik heb begrepen dat er EBS'ers zijn die nog 7000 verdienen. Jawel. Dat is waar, ja. Jawel. Ja. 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 Met 10 jaar, 14 jaar dienst verdienen. 7000, 9000. Ja, 9000. En wat het lastige van is, iemand die 9000 verdient en die persoon krijgt een voorbeeld 10% verhoging. Dus wij allemaal krijgen 10%. Die staffers die daar zitten, hun lachen. Want die andere meneer die 9000 verdient, telt u nog? Hoeveel kreeg die meneer? Ja. En dat gebeurt er hier in het bedrijf. En wij zeggen als leden van dit moet gestopt worden. Want rancune van hun, ik weet niet hoe ik het moet zeggen, dat moet gestopt worden. Een elektricien die hot werkt op het netwerk, is onmogelijk dat je zo'n elektricien 9000 SRD gaat betalen. Is onmogelijk. Kijk het verschil van staatsolie en kijk we het verschil van EBS. We krijgen al geen toelages voor de, hoe noem je het bij elkaar? Risicotoelages. Jullie krijgen geen risicotoelages. Werkzaamheden. Even rewind. U zegt jullie krijgen geen risicotoelages voor die, terwijl u aan die palen daar hangt. Ja, nee, dat is waar. Ja. We krijgen geen risicotoelages. We werken gewoon hard op het lijn. Is het onmogelijk dat zo'n elektricien met 9000 per maand naar huis gaat? En dat is een risico, toch? In feite wel, je kan niet. Dat is anders dan ik. Ja, is een risico, ja. Maar en hoeveel willen jullie nou verdienen? Hoeveel moet iemand die 7000 nu verdient gaan verdienen volgens jullie? 30.000 tot 40.000. Ja. Nog 30.000 tot 40.000 SRD moet ons salaris zijn. Dat is de waarde. Dat is de waarde. In feite, de laatste moet om een B geschat. 24.000. Tussen 20 en 35.000. En kijk wat we verdienen. En daar werken we zo hard voor land. Ja man. Je kunt onmogelijk een natinner zijn, 12 dienstjaren, 15 dienstjaren. Dan zit je nog op bruto van 15.000 bijvoorbeeld. Een NBO. Enige energiebedrijf in het land. Met zoveel risico op het net, op het veld, noem maar op. Je speelt met je leven, toch? En dan krijg je zeg maar 15.000 SRD, 10% is 1500 SRD. Dan heb je stafleden, toch? Even denk je dat 10% is het
zo'n takje, $1000 verhoging, is een $1000 verhoging, $500 verhoging. Kan niet. En wat is het? Staatsolie, $17 en deels SRD. Ja. Waarom de directie hier hun dollar is gedollar, hun geld is gedollariseerd? Waarom? En ze laten ons met SRD. Wat ik denk toch, is wij leden toch, wij hebben gezegd tot hier, want elke regering die komt, ze komen maken en breken. En dat gaan we stoppen. Maakt niet uit, de boodschap is voor iedereen. Voor iedereen. Maar je kan niet komen en maken, we hebben ook kinderen thuis. We hebben ook dingen te doen. We kunnen niet komen werken als wat dan ook. Dan, als slaven, ja. Dat krijgen we niet. Ik zou zeggen, de waardering, dus wat ik waard ben, ik kan wel niet zeggen van, hey, zoveel geld moet ik krijgen of een en ander. Maar die waardering is er. Het is er, ze moeten het zetten. Dus daar gaat het bij mij om. Goed. Bij deze bond gaat het stoppen. Bij deze bond, dat gaan we doen. We gaan het stoppen voor elke regering die komt. Dit zijn enkele medewerkers van de EBS geweest. Ze hebben duidelijk gemaakt dat ze plaatsverbetering willen hebben. Mooi. Mevrouw, ik ben in 2008 gevallen van een 12 meter. Voorbeeld is hier. Nog een keer. En toen? Ja, ik ben gewoon beland. Voor 2 weken lag ik in het ziekenhuis. Over 4 jaar, daarna ben ik ontslagen, weer aan het werk. Over 4 jaar is er, na 4 jaar is er geconstateerd dat ik hernia heb opgelopen. Daar krijgt u geen... Voor alles is normaal voor de EBS. En dat is nooit door de bond geregeld? Nope. Normale bond. En dus deze bond wil zich nu hard gaan maken? Wij hebben gezegd, deze bond gaat een voorbeeld moeten zijn voor iedereen die komt. En wanneer ik praat iedereen, is welke politieke partij dan ook daar gaat komen. Ja, en dan wat is een risicotoelage? Ik heb geen verstand hoor, maar hoeveel zou dat moeten zijn dan? Voor de het moet, die... moet goed besproken worden. Ja, de bond. Heeft daar nog geen voorstel gedaan over een bedrag of een... Als zo'n simpel CAO niet, als ze niet in staat zijn, de directie, om het te onderhandelen met het laatste, dan zijn we nog ver met de risicotoelage. Ik hoorde net van een collega, zei dat de president is weggelopen tijdens de onderhandelingen. Nee. Tot zover wat ik heb gehoord en wat ik eruit kan halen, de president wil alleen vechten voor dat van Hellings. Dus voorlopig dat wil hij aanpakken en de rest. En wat ik proef eruit, ik ga het gewoon simpelweg zeggen. Geen CAO-onderhandeling voor ons voor dit jaar. Ja, dat hebben we ook. Helemaal niet en daarom ziet u dit. Ja, dat is het resultaat van nu. Want jullie zeggen nu, wij willen de CAO-onderhandeling hebben. Als de directie verhoging krijgt... Het moet komen, het is ons recht. Het is ons recht. Ja. Maar de bedrijven van de CAO zijn al getekend. Waarom van de IBS nog niet? 12 jaar. En het probleem is misschien is vanaf 2012. Eigenlijk gaat het terug naar 2010. Wow. En dat is het probleem van hun. Dat geld is misschien te veel, want hun pakje die ze daar hebben aan de kant, we gaan erin gaan. Dat is het. Want u zei net ook, zij worden betaald in dollars? Ja. Hun salaris? Is het dollars? Gedollariseerd, ja. Is alleen nog zo, er is een... Even kijken. Er is politie erbij gekomen. Zo, laten we ook gaan meeluisteren. De aandacht vragen van de directie dat wij gehoord worden. Of dat er niet, ja. Maar de sperringen van de openbare weg mag niet. Dus dan gaan we daaraan werken. We gaan zorgen dat die versperringen... Dan kunt u rustig uw zaken voorzetten, maar de openbare orde moet gehandhaafd blijven en zijn. Oké, dus wij mogen niet op de weg zijn? U mag op de weg zijn, maar de weg mag niet afgesloten zijn. De weg staat daar niet toe. Oké, dus de barricades moeten verwijderd worden. Gaat dat lukken via u? Ja. U bent jullie volste recht, demonstratierecht. U weet dat u mag. Maar
dit gaat te ver. We zitten in Paramaribo en we gaan voorstremmingen. Het gaat voorstremmingen veroorzaken. Dus AUB, uw medewerking, zodat Zermakastraat weer vrij wordt gemaakt voor een partij. Ja, als je het doorspeelt aan de mensen, uw mensen, en aan uw bestuur. Alsjeblieft. Goed, de politie heeft gevraagd dat de wegversperringen weggedaan worden, omdat de weg niet, de openbare weg niet versperd mag worden. Goed. Laten we kijken hoe dit gaat aflopen. Ze doen juist het omgekeerde. Ze komen juist allemaal op straat staan in plaats van de weg vrij houden. Ja, de mensen komen juist op straat staan. De politie probeert het nog een keer. Ja. De consequenties zijn voor jullie. Dus nu de, daarvoor hebben ze wel tijd. Mijn vraag is, kunnen die barricades worden afgeschoven vanwege het feit dat hier de openbare weg is? U verstoort de openbare orde en de wegversperringen mag volgens de wet niet. U bent vrij in uw doen en laten, u bent vrij in het demonstreren, maar dat op een zodanige wijze dat overigen geen last mogen hebben van u. Dat is altijd al gecommuniceerd met OWAS, de leiding van OWAS. Ze hebben begrip getoond, maar nu zie ik dat het anders wordt. Dan gaan we ook andere maatregelen treffen van bezijdens de overheid. U wordt nu de kans geboden om de weg open te gooien, want u bent bezig met strafbare feiten. En dat gaan we niet tolereren als overheid. Ik heb het doorgecommuniceerd met uw leiding. We zijn niet zomaar gekomen, we staan elke dag in contact met uw leiding. Als de wens nu is geuit dat de orde. Leonor, dat de poort toen tapoe gewoon visa poort. U bent vrij. U bent in uw recht.
De man heeft moeten uit dat jari. Dit is de openbare weg. Moet moeten uit dat voor. Versperren. Je begrijpt toch? Je moet deze weg niet versperren. Dat is de Saramaka-straat. Dat gaat u echt. We hebben het gehoord. We hebben het gehoord. Het is niet dat we dat het 1, 2, 3 is gekomen. Oké. We staan dagelijks in contact. Ja, ja. We hebben een probleem. Zo, laten we kijken of er gehoord wordt gegeven aan de tweede oproep van de politie om de barricades te verwijderen. Barricade moet op. Barricade moet op. We vrij doorgang hebben. We vermelden niks, we doen niks met niemand. Ja. Opstel toch? Ja, natuurlijk. Als ze voor het deel gaan, kunnen ze opstellen. Ik val op de regels. Dan kunnen we die woorden verleden. Zo, het schijnt dat de barricades al verwijderd zijn, maar de mensen zijn niet van plan om zich van de straat te verwijderen. Alsnog. Alsnog. Misschien zijn uw woorden om middelen te hanteren, toch? Voel bereik dit doel. Zij kunnen maken en breken wanneer het hun goed uitkomt. Wij hebben die power niet. Toch? Architect, dat met Egi toch? Wij hebben die middelen niet. Wij hebben die middelen niet. Omdat we allemaal met Egi de man. Oké, mensen. Ik kan niet op de weg naar de kant gaan. Maar de weg moet ten alle tijde vrij zijn. Als het verkeer langs wil gaan, mogen ze ook niet hinderen. Het is de openbare weg. Hè? Zo, laten we zien hoe dit uitpakt. De politie heeft voor de tweede keer opgeroepen dat de openbare weg vrijgemaakt moet worden, zodat het verkeer niet gestremd wordt. De mensen hebben ondertussen die dranghekken verwijderd, maar ze blijven wel op straat staan. Zo, laten we kijken hoe dit afloopt hoor. We zijn zo meteen terug bij u. Erachter proberen te komen als ze op straat gaan blijven staan. Er is nog geen verkeer dat deze kant opkomt. Ja.
So, het ziet er naar uit dat de weg toch nog niet vrijgemaakt zal worden. Oh, wacht eens even. Ik zie dat de politie zelf de weg nog afgesloten houdt. Ik zie dat de politie zelf de weg nog gesloten houdt. Ik ben niet degene die commentaar over daar gaat geven. Dan moet je bij de politie wezen als zij de weg nog gesloten houden. Dus nou vraag ik me af waarom jullie die barricades moesten verwijderen. Zo, laten we naar die... Vragen over die, die barricades zijn verwijderd, maar die weg wordt nog steeds afgesloten gehouden door, uw eenheden. Ja, niet door ons. Is geen politieman daar? Ik zie een stopbord en een politiebrandfiets. Oké, dat is gewoon opengegooid, zoals we zien. En misschien twijfelt men om... Misschien hebben ze de opdracht nog niet gehad om alles open te gooien. Ja, aan de ene kant is het vrij, ja. De barricades zijn verwijderd. Ja, die barricades zijn verwijderd, maar ik zie dat er nog eenheden een bord bewaken aan de, bij de ingang. Laten we nog een keer gaan kijken hoor. Ja toch, dat is toch een politieman? Ja, dat is een politieman. Politie op zijn hesje. Een verkeersbord. Er komt geen verkeer naar binnen. Er is ook een biker. De weg is afgezet door de politie. Die barricades zijn wel gevraagd. Er is net wel gevraagd om die barricades te verwijderen en die zijn verwijderd. En de mensen staan nog steeds gewoon op straat. Something weird is happening. Miscommunicatie waarschijnlijk tussen de politie-eenheden. Ja, de politie. En je gaat komen toch? Ik ben even nog getuigen gaan zoeken. Meneer, ik zie toch goed dat daar een politieman staat die de weg afsluit? Ja, klopt. Oké, okay, maar jullie moesten die barricades wel weghalen? Ja. Ik begrijp er niets van. Ik ook niet. Oké, okay, vreemd. We doen niks verkeerd, we vernielen niet. Dat is ons recht. Zo, spannend. Laten we kijken hoe dit afloopt. Zo, we hebben dus goed gezien dat het is de politie zelf die de weg afgesloten houdt. En de mensen blijven demonstratief op straat. Oh, my God.
Zo, ik denk dat we de livestream hier gaan afsluiten. En dan komen we terug als er iets te melden valt. Zo, dat waren zwaar gewapende eenheden. In die auto daar. En dat maakt de mensen nog meer boos. Zo, ze staan daar geparkeerd. De weg is nog steeds afgesloten. Niet door de EBS'ers. Er staan een paar mannen daar op de hoek. Daar in de buurt staan er ook zwaar gewapende mannen. I'm going to go to the hospital.
Zo, er wordt geprobeerd af te spreken wanneer de vergadering zal worden afgesloten. Secretaris, hoe lang gaat de vergadering nog door? Ik weet niet. Er zijn ook zwaar gewapende eenheden opgedoken. Ja, ik zie heel wat mensen, maar ik weet waarom het nodig is. Want je doet geen vernieling. We zijn rustig. Vreemd, oké. Mirewa Mambar, over 9 minuten. Wat gaat er over 9 minuten gebeuren? Over 9 minuten, ik weet niet wat is afgesproken. We vergaderen nog steeds hier. Zolang de vergadering gaande is, gaan we hier blijven. Koluko Saipsa. John, je kijkt zo zuur, man. Omdat ik geen geld heb, toch? Ik heb geen geld meer. Ze hebben ook, nu zijn er ook polities met zware wapens. Ja, ze helpen ons. Ze doet ook mee. Oké. John is kort. Jullie zijn gevaarlijk, ne? We zijn gevaarlijk. Ik zie zwaar gewapende eenheden plotseling opduiken. Kijk, het is een Surinaamse show. Waar er geen criminelen zijn, komen ze met grote geweren. Waar er criminelen zijn, gaan ze niet met geweren. Dus dat heb ik gezegd. Hoe lang gaat die vergadering nog door? We weten het niet, boy. We vergaderen oneindig. Ah, boom. De vergadering gaat oneindig door. Goed. Vlak 12 uur. Hou het vrij, man. Vlak 12, nog een paar minuutjes. We hebben de aandacht echt nodig. Ja, die aandacht is al gegeven. Oh, is er nog niemand? We zien nog geen beweging vanuit de regering. Dus. Nee, maar dit mag je niet naar de weg, mogen niet afsluiten. En als je dat wil doen, heb je vergunning nodig, dat vraag je rustig. We gaan het regelen. We gaan het schrijven. Okay, voor nu is dat niet in orde. Dus gaan jullie rustig aan elkaar. Ja, nog een paar minuutjes. We hebben afspraak met de inspecteur. Nog een paar minuutjes, u bent gisteren ook. Ik ben inspecteur, ja. Ondertussen is er weer verkeer. Kom daar, heren. Wat gaat er nu gebeuren? We gaan terug naar...
De mensen maken de straat vrij en gaan voor de hoofdingang staan van de EBS elektriciteitscentrale. Zo, de mensen gaan van de straat af en ze gaan dan bij de ingang staan van de EWS krachtcentrale. Niet iedereen geeft gehoor aan de oproep om van de weg te gaan. Aan de ene kant is er een probleempje. Het verkeer wordt gestremd. Zo, laten we dichterbij gaan. Wat gebeurt er daar? Hopelijk loopt het niet uit de hand hoor. Een deel van de werknemers wil niet aan de kant gaan en stremmen het verkeer. Ja.
Oké, ze gaan nu wel aan de andere kant, langzaam. Ongehaast. De mannen blijven toch gedeeltelijk op straat staan hoor. Zo, er schijnt niet veel te gebeuren. De vergadering is wel erg rumoerig. De straat is in elk geval vrij. Nou, voor het grootste deel is de straat vrij. Er zijn nog mensen die gewoon op straat staan. Maar het verkeer kan in elk geval weer vrij bewegen. Behalve wanneer ze bij dit punt beland zijn, dan moeten ze een beetje omrijden. Want die heren schijnen niet van plan te zijn van het wegdek te gaan, de openbare weg. Laten we proberen te achterhalen wat er nog in petto is. Ik zag hem net. Ja, gaan we weer naar de penning, de secretaris. Secretaris, hallo. Hey, wat gaat er nou gebeuren of wat gebeurt er nu? Nog steeds vergadering? Ja, nog steeds vergadering, ja. Nog steeds vergadering. Zangen eens, Putu. Zijn dat volgende punt dan? Nou. De vergadering gaat zeggen, de vergadering gaat bepalen wat er gaat gebeuren. Wat de volgende strategieën zijn. Dus jullie gaan nog een hele lange tijd hier zijn? Het hangt af van de leden. Zo, dus de vergadering gaat door. In deze vorm.
op straat langs de weg in de buurt van de krachtcentrale. Zo, ik denk dat wij dan de livestream gaan afsluiten voor nu. I come back later, maybe. Maybe. Als er nog iets te melden valt straks. Ik denk dat wij gaan teruglopen. De vergadering is nog gaande. Voor wanneer het verdaagd of afgesloten wordt, is onbekend. Oké, we gaan teruglopen. En dan daarbij de krachtcentrale de livestream afsluiten. Let's walk back. Thank you.